knippen. Eerst ga je hem dubbel. We lijnen hem vast erop. Kijk, het kaarsje past erin. Kijk, we hebben ze vastgelijnd. Als eerst pak je een stukje klei, dan maak je er een vormpje van. Zo. En dan doe je met het prikkertje een gaatje erin maken. Zo heb je een koraal. En nu ga ik ze vast doen. Ik ga een octopus maken.